Een en al drukte vandaag op het ministerie van Openbare Werken. Mensen die door de vorige regering in dienst zijn genomen en voorlopig thuis zijn geparkeerd, die waren vandaag opgeroepen om antwoord te krijgen van minister Riyad Noor Mohammed van Openbare Werken. Wij voeren nu naar het volgende verslag vanuit het ministerie van Openbare Werken. Ik heb begrepen dat jullie van verschillende districten komen. Toch? Ik ga straks één persoon per district het woord geven. En de situatie van jullie is me een beetje bekend. Maar let op, als minister ben ik nieuw hier. Je weet, we hebben deze situatie landelijk aangetroffen. Ja. Het beleid van het ministerie is dat we alle aanvragen willen gaan bekijken. En we zijn al begonnen. Je moet weten dat er heel veel hier achtergelaten is voor mij. Ik ben dagelijks bezig stapels in te halen waar ik geen verantwoordelijkheid voor heb. Ze zijn van de vorige minister. Maar ik handel het af. Ik check alles één voor één. Het is mijn verplichting. Al was ik niet verantwoordelijk. Meneer Salons, alles teken ik blindelings op dit moment. Maar ik kan ook zeggen, ik weiger het. Maar ik ga uit van mensen die rechtvaardig hebben gewerkt. Toch? Dingen van januari, van november vorig jaar teken ik. Omdat ik ga ervan uit dat men heeft gewerkt. Maar eigenlijk moet ik het controleren. Maar ik ga dat niet kunnen doen. Dus ik ben bezig met de hele achterstand aan werk in te lopen. En ook jullie gaan de beurt komen. Ik heb begrepen dat ik morgen de groepen van Saramaka krijg op mijn tafel. En de rest van de districten. Maar laat me terugkomen op de situatie. Ik ben nieuw. Dus ik ga straks van elk district iemand vragen naar voren te komen. Om het eerst uit te leggen. Want als ik kijk naar hier. Zoveel mensen die waarschijnlijk wilden werken bij de overheid. Maar ga je wat zeggen? Ik heb nooit de vacature in de krant gezien. Ik heb nooit de vacature gezien. Begrijpt u welke positie ik zit? En begrijpt u wat er gebeurd is met u? En daarover moeten we eerst eens zijn. Toch? En meneer Salons, als je me toestaat, dan wil ik van elk district één persoon vragen. Om, zoals je zei, ze willen wat vertellen. Vertel me het. En je hoeft niet bang te zijn voor mij. Voor mij moet je niet bang zijn. Maar ik wil wel de waarheid weten. Daarom heb ik gezegd, ik heb geen vacatures gezien. En daarmee verwacht ik dat u me de waarheid vertelt. Want als ik de waarheid niet weet, ga ik ook de oplossing niet kunnen geven. En meneer Salons kent mij. Niets gaat door mijn keel dat niet billig acceptabel is. Ik ben bereid in te leveren. Maar als het te veel broeia in dat ding zit, te veel onduidelijkheid, dan ga ik het wel eerst corrigeren. Dat is het beleid. Meneer Salons zit al een tijdje, maar hij volgt me, hij ziet hoe ik werk. Toch? Het enige is dat personele zaken zoveel papierwerk hebben. En daarvoor vraag ik inderdaad een beetje geduld, een beetje begrip. Toch? Per persoon is het een dik dossier. Maar we gaan alles afhandelen. Toch, de achterstallige dingen handelen we ook af. Dus, meneer Salons, ik wil daarna weer terugkomen. Maar laat me even horen wat er aan de hand is. En ik stel voor, ik weet niet, je had me gezegd dat er districten hier zouden zijn. Ik zou gewoon willekeurig iemand per district het woord kunnen geven. Dan bedoel, hoeven niet 4 uur hier bezig te zijn. Toch? Maar mijn vraag is gewoon, vertel me als minister, wat is er gebeurd? En wat is jullie situatie, etc. Want ik kom naar de districten, ik kom naar de dependances, toch, de verschillende afdelingen. Maar je hebt gezien op dit moment, ik heb een foto van die Kerry gehad. Ons personeel doet een druk. Ik weet niet of jullie die foto kennen op Facebook. Willen jullie dat hebben? Ik kreeg een foto van Saramaka, ons personeel heeft een kantoor op de begraafplaats. Willen jullie dat hebben? Ja, we willen zien. Willen jullie dat hebben? Ja, graag. We willen zien dat het bestaat. Oh ja, ik heb die foto's. Ik heb het in het parlement gepresenteerd. Heb je het parlement gevolgd? Nee, niet. Als je OE wil zijn, moet je OE volgen. Moet je de website gaan op OE om te kijken wat ik daar schrijf. Maar als Ja toch? Nee, maar ik kom straks, je krijgt straks het woord.
Als ik ga naar Brokkenbondo, als ze alweer staan op straat, er is geen kantoor. Dat wil ik niet van jullie hebben. Dus ik ben ook vakbondsleider, je mag het weten. Ik ben ook vakbondsleider. Ik ga ook naar de andere zaken kijken van jullie. Toch, ik ben er hier niet. Ik ben hier niet om alleen. Ik ben hier niet om alleen mensen in dienst te nemen. Ik kan het morgen doen. Maar als ik een OW'er op straat moet zien, is het een schande voor mij en OW. Daarom ben ik ook jullie vakbondsleider. Je mag het weten, meneer Salons weet wie ik ben. Hij doet zijn deel, ik ga ook mijn deel doen. Ja? Ik hoop dat jullie het beleid een beetje hebben gevolgd. Sommigen van jullie zitten op Facebook, anderen kijken naar nieuws, de krant. Ik weet dat jullie het een beetje volgen, maar als je alweer wil zijn, ga je meer moeten volgen. Ja? Maar laat me nu het woord, meneer Salons, als je mij helpt, daarmee geef ik het even aan jou, dan kan je even voor me dat nemen. En dan kom ik op het laatst terug, laat me even luisteren wat is gebeurd, wat men wil. En dan kom ik even terug. Niet wat er gebeurt op uw PZ. Ik weet niet wat er gebeurt. Trouwens, ik weet wel wat er gebeurt binnen uw werkgroep. En ik ben zeer ontevreden over de gang van zaken binnen de werkgroep. Ik ga je eerlijk zeggen, ja, de laatste werkgroepvergadering ben ik daar geweest en ik heb de avond daarvoor gevraagd om de kwestie van de gedupeerde ambtenaren, zoals ik ze noem, ik druk even hard op de ik-minister, en ik ga u uitleggen waarom, omdat men vindt, ik hoef geen namen te benoemen binnen de werkgroep, want ze weten wel wie het is, ja, vindt dat ik de mensen geen gedupeerde ambtenaren mag noemen. Ja? Ik noem ze hoe ik wil. Als jij ze anders wil roepen, is jouw business. En ik ga u niet zeggen hoe u ze moet noemen. Ja? Ze zijn in elk geval allemaal ambtenaren. We hebben natuurlijk meer werk te doen. U mag weten dat ik genoeg verkeerde dingen heb gezien. Ik heb fraude geconstateerd. Maar daarvoor zijn jullie niet verantwoordelijk. En de eerste brieven worden ready gemaakt naar de mensen die verantwoordelijk zijn. En ik ga verder. Als in januari die mensen voor het gerecht gedacht moeten worden, want dat zegt die anticorruptiewet. Dat zegt de anticorruptiewet. Dat die politici zich gaan moeten aanmelden bij Santenboom. En begrijpt u waarom die anticorruptiewet nooit operationeel gesteld is? En waarom, meneer Salons, weten? Ik ga het ook aan jullie zeggen. Ik vraag een beetje begrip. Want als ik één fout maak, dan word ik wel in de bak gezet. En daarom ben ik er om jullie te beschermen. En meneer Salons zegt er, hè, vroeger bestond het niet. Sollicitatieprocedure bestond niet. Maar daarom zeg ik bij jullie vakbondsleider, want vandaag bestaat het voor het eerst na 150 jaar. Je moet op de website gaan kijken. Iedereen die vanaf vandaag iets wil doen, toch? Be transparant. Wat moet ik inleveren? Er is een verplichting, er moet een vacature zijn. Toch? Dat staat nu. Maar niemand heeft het gedaan. Niemand heeft het 150 jaar gedaan sinds OW bestaat. Toch? Dus voor de toekomstige generatie willen we dit niet meer hebben. Want wat gaat gebeuren als ik morgen ook met 1000 man kom? Ik heb ook 1000 man. Deel ik beschikkingen uit, maar het mag niet meer. U mag weten, als ik nu een brief krijg, van wie dan ook, ik stuur het terug. En ik zeg, meneer, nu is er een beleid op hoe het staat op de website, dit zijn de regels waar je moet gaan. En dan nemen we de case open. Dus, mensen, ik weet dat jullie van ver komen, ik ga u niet te lang bezighouden. Maar, ik ga jullie begrip vragen. En ik heb uitgelegd waarom. Ik ga begrip vragen dat we 1 op 1 wordt je gevraagd om, los van het feit dat beschikking et cetera, heel veel, sommigen zijn tegen de wet. Begrijp goed wat ik zeg. Zijn tegen, en als ik mijn handtekening zet, morgen word ik opgepakt, niet jullie. Ik ga worden opgepakt. Ik ben er niet alleen om het ministerie te beschermen, maar ook om jullie te beschermen. En ik moet sommige dingen terugdraaien, ja. Maar dan mag je met trots met beide benen staan op een ministerie. Dat gaat voor transparantie, eerlijkheid, rechtvaardigheid. Als ik u dingen ga wijzen wat verkeerd zijn gegaan, uw buurman gaat ook jaloers worden. Ontevredenheid gaat hier ontstaan. Dus ik vraag begrip. Ik wil wel wat zeggen, meneer Salons. Dat dit ding is landelijk en we hebben een deel al verwerkt. We gaan iedereen verwerken. Toch? Die vraag van is het december haalbaar? Ik ga dat nu op dit moment niet zo uit het hoofd kunnen zeggen, want ik zie dat het enorm veel is en het is veel papierwerk.
Waar die correct is, gaan we achteraf corrigeren, et cetera. Maar laat me zo zeggen, meneer Salons, ik ga u voor dit aantal niet direct kunnen zeggen. De dingen worden voorbereid door de werkgroep, dat weet ik. Ik ga kijken als er straks een directeur hier aanwezig is die me misschien antwoord kan geven daarop, omdat ik er ook nieuw ben. Ik zie hoe lang stukken duren, dat zie ik zelf. Toch? Maar feit is, u moet wel onthouden van mij, dat beschikking, sollicitatie, daarvoor ga ik gewezen politici aanspreken. Onthoud het goed. En ik hoop dat jullie me dan ook ondersteunen wanneer ik die politici ga laten oppakken. Want zij moeten het leren. Wat verkeerd is verkeerd, wat niet mag, mag niet in de recht staan. Dat is één. Tweede ding is, ik ga jullie medewerking vragen. Als iets verkeerd is gedaan, ga ik het moeten corrigeren. Toch? Meneer Salons zit in de werkgroep, hij ziet hoe we werken. Ik ga niet extreem doen, maar wat te extreem is, ga ik moeten aanpassen. Als er staat dat je 50 jaar bent en je bent 20 jaar, dat is extreem. Ik moet corrigeren. Maar als er staat 21, 20, dat bedoel ik. Ga ik niet moeilijk doen. Maar u moet ook weten dat wanneer ik die beschikking heb afgehandeld, moet ik ook werk hebben. Moet u ook wat doen? Moet ik ook harken hebben? Moet ik ook bureaustoelen hebben? Toch? Nee, dat moet ook gedaan worden. Maar daarvoor is er geen vakbond. Dus daarom zeg ik ben je vakbondsleider samen met meneer Salons. Ik ga dat voor jullie moeten oplossen. Wie gaat het doen? Gaan we thuis blijven? U hebt het gehoord. Het gaat niet door mijn keel. Je mag het onthouden. Het gaat niet door mijn keel. Dus, meneer Salons, ik ga volstaan. Ik ga alles verwerken. Dat is de opdracht. Wij zorgen voor de dingen. Dat is onze verantwoordelijkheid. Correct, rechtvaardig, rechtmatig zijn.